bij deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandagochtend. Of nou, eigenlijk alweer maandagmiddag, want het is nu 1:15. Ik heb net autorijles gehad. Dat ging op zich wel oké. Ik had echt al heel lang geen autorijles gehad, omdat ik het gewoon best wel druk heb met school. Of althans niet per se druk, maar ik heb gewoon lange dagen waardoor ik steeds niet kan. Dus ik had nu eindelijk weer rijles. Ik werd deze maandagochtend ook wakker met een pukkel op mijn lip. En ik vind het echt niet leuk, want ik heb dus bijna nooit pukkels. Maar ja, als je er zit, zit je wel op een opvallende plek. Dus dat is nu ook weer het geval. Ik hoef pas om 2:30 op school te zijn. Ik hoef pas om 2:30 op school te zijn. Ik heb les van 2:30 tot 6:30. Dat is echt niks. We hebben alleen maar praktijk, dus ik heb even mijn koffer ingepakt. Maar we gaan namelijk harsen. Ik ben met Co samen en Co gaat mijn benen harsen, volgens mij. Dat is het idee wat we gaan doen. Dus ja, ik weet niet wat het is, maar het lijkt wel echt mega donker in mijn kamer. En kijk even hoe leuk mijn nieuwe kussentje op mijn bed hierbij staat. Ik wil die gele eigenlijk weg hebben. Maar op zich heb ik wel lekker veel kussentjes op mijn bed. Dus kan ik lekker zo liggen. Maar ik ga dus van 2:30 tot 6:30 naar school. Dan kom ik thuis, ga ik avondeten en dan ga ik dansen. Of ik ga na dansen eten, dat weet ik nog niet. Maar in ieder geval ga ik vanavond ook dansen. Dus daar heb ik echt super veel zin in. Neem ik ook weer mijn camera mee. En dan kan ik lekker in de auto of op de scooter. Ik weet niet hoe we gaan filmen met Jane en Melis. Dus dat vind ik heel erg leuk. En over precies 2 weken zijn Janie en ik nu in Ibiza. En ik heb er zoveel zin in. Oh my god, ik kan echt niet wachten. 2 weken, dat is niks. Dat is echt letterlijk niks. En het is nu vandaag 1 oktober. En vanaf 5 oktober loopt mijn abonnement af. Of althans, hij loopt 5 februari af. Maar ik kan dus in 5 oktober al een nieuwe telefoon nemen. En de iPhone XS Max is nu natuurlijk uit. En ik twijfel heel erg of ik de iPhone 8 Plus zou nemen. Die heeft Charme, die vind ik gewoon echt ontzettend mooi. Want die, zeg maar, de voorkant is gewoon nog zoals deze. Gewoon met zo'n wit stukje. Of dat ik de iPhone ga sparen voor de iPhone XS Max. Dus ik wil sowieso een Plus model. Maar of ik dan de 8 of de XS neem, weet ik nog niet. Ik ga vanavond even met mijn ouders kijken hoe en wat en zo. Want voor de XS Max moet je gewoon best nog wel veel bijleggen. Volgens mij echt iets van 800, 700 euro. En op zich, ja, ik weet niet of ik dat wel waard vind. Want in principe zijn ze verder hetzelfde. Alleen de XS, zo, ik kom echt niet uit mijn woorden. De XS ziet er vanaf de voorkant uit als een Samsung. En dat vind ik wel wat minder mooi. Maar ik denk dat ik daar gewoon een beetje aan moet wennen. Dus ik weet nog niet zo goed. Ik heb nu de iPhone 7. Dit hoesje is trouwens van Eddie of Sweden. Dus ja, maar daar ga ik vanavond gewoon even naar kijken. Want eigenlijk wil ik nog heel graag een nieuwe telefoon voordat ik naar Ibiza ga. Want mooie foto's maken. Oh, dat is echt erg dat ik dat zeg eigenlijk. Maar mijn ding is leeg, dus ik ga afsluiten en zie. Janie is me opkomen halen. We gaan naar dansen toe, maar het regent niet meer. Maar ik dacht dat het regent wel. Auto. Kan je hem open doen misschien? Oh, kijk hoe schattig deze auto is. Een Gucci Fiat 500. Janie is deze week trouwens ook aan het vloggen. Ja. Wanneer komt je video online in één vlog? Nou, weet je dat al? Nee, zeker. Echt dit, hè? Nee, ik ga hem dan zondag editen en dan... Wacht even dat muziekje zachter, want anders krijg ik... Komt hij maandag om 4:00 online. Oké. Ik zet het linkje in de beschrijving en ook van haar account. Top. Maar we gaan nu dansen. En het is nu, hoe laat is het? 7:15 tot 7:30 moeten we dansen. Nee, tot 8:30. Tot 8:30 moeten we dansen. Ja. Nog 2 weken, Jane. Dan zitten we nu lekker met ons rolletje in Ibiza. Ja, fuck it, joh. Oh yeah. Maar ik ga hem even uitzetten, want anders kunnen we geen muziek luisteren. Misselijk. Als we muziek luisteren, dan krijg ik zo'n auto ding. Dus doei! Goedemorgen allemaal, het is vandaag dinsdag en het is nog best wel vroeg, het is 8:15. Het is ook nog zelfs een beetje donker buiten, vandaar dat het licht dat op misschien blauw is. Ik zie nu dat mijn wenkbrauw echt mega raar is, maar goed. Ik heb vandaag school tot laat, ik weet niet precies tot hoe laat, maar wel tot laat. En ik heb heel veel vakken vandaag, dus ja. Echt geen zin in, maar oké. Ik heb deze hoodie aan van de H&M. Mijn panterbroek van My Jewelry. En ik doe mijn sandra's erbij aan en mijn leren jasje. Het is best wel koud, dus eigenlijk wilde ik mijn winterjas aan. Maar ik wil mijn winterjas gewoon bewaren voor als het echt koud wordt. Want ik heb dan het gevoel dat ik er straks in de winter niks meer aan heb. Ik heb nog steeds een pukkel om mijn lip.
Maar goed, ik ga naar school toe. En ik praat nog een beetje zachtjes omdat het zo vroeg is. Maar ik ga naar school toe en dan zie ik jullie vanmiddag weer. Oké, ik ben thuis uit school. Mijn wenkbrauw zit nog steeds heel raar. Maar goed, ik ben dus thuis uit school. Ik heb het zo warm opeens. Echt niet normaal. Ik ga zo meteen even een maskertje op mijn neus, gezicht doen. Zo'n blackhead masker. Met mijn neus. En die pukkel zit er namelijk nog steeds. Maar is nog steeds niet zeg maar goed om weg te kunnen halen. Er is een pakketje van de H&M binnengekomen. Jongens, echt, ik beloof, het is echt het laatste pakketje. Oh, ja, zo. Ik heb hem al opengemaakt, maar het was dus een leren rokje. Want in mijn vorige video heb je kunnen zien dat ik deze had gepast bij de H&M, zeg maar echt in de winkel. Maar dat was met 34 en die was net iets te groot. En ze hadden geen 32 meer. Dus ik heb hem besteld. Maar ik weet nou niet of dit dezelfde is of een ander. Het lijkt wel dezelfde, maar ik heb dus een 32 besteld. En die ga ik dus even passen. Ik hoop dat hij goed zit, want ik wil zo graag een mooi leer rokje. Maar elke keer zijn ze zeg maar net iets te groot. Want mijn taaien en alles zijn niet heel groot. En ik ben nog maar heel klein. Ik ben maar een klein meisje. Ik ben maar 1,60. Dus ik hoop dat deze wel past. En daarna ga ik even mijn gezicht even stomen. Even dit maskertje opdoen. Die is van May Beauty. En heel misschien voordat ik ga douchen doe ik ook even deze op. Want dit is zeg maar om je dode huidcellen weg te halen. Vind ik ook even lekker. Maar dat doe ik dan wel pas... als ik ga douchen. Dus nu ga ik eerst het rokje passen. Deze opdoen. Die opdoen. Douchen. Deze opdoen. Goed, bro. Ik ga even het rokje passen. Ik heb het rokje aan. Ik ga even iets laten zien aan jullie. Deze zit echt al een stuk mooier. Hij sluit gewoon echt heel goed aan. Zeg maar, hij is niet te groot. Hij zit gewoon mooi strak. En zo'n rokje wilde ik gewoon. Ik krijg hem wel een beetje lastig over mijn heupen en billen heen. Niet dat mijn billen zo groot zijn helaas. Maar ik krijg hem er wel lastig overheen. Maar hij zit wel gewoon hier een stuk mooier. En dat was bij die 34 niet. Dus ik vind het wel de moeite waard om even... Af en toe... Oh, mijn billen lijken wel nog platter. Oh my god. Nou, ik weet nog niet of ik hem ga houden hoor. Dan... Oké, zoals je ziet heb ik het masker opgedaan op best wel veel plekken. Normaal doe ik het eigenlijk alleen op mijn neus en kin. Nu heb ik het echt helemaal doorgetrokken zo en op mijn voorhoofd. Het is nu... Het is 7 uur. En het moet er een half uur tot drie kwartier op blijven zitten. Dus ik ga gewoon wachten tot het droog is. En ik heb net ook even gestomen. Want dat is echt een tip. Eerst stomen. En dan pas het masker opdoen. Want als je gezicht stoomt, gaan dus al je poriën overstaan. Waardoor het dus makkelijker het vel eruit kan worden gehaald. Hoe ik stoom. Want ik stoom niet heel mijn gezicht. Ik pak gewoon een kopje met heet water. En ga er dan zo in hangen. En sluit het dan af met mijn handen. Zodat echt heel mijn neus zeg maar warm wordt. En dat die poriën echt open kunnen gaan staan en zo. Dus dan haal je veel beter dat vieze vel eruit. En hoe langer ik naar mezelf kijk, hoe gekker ik dit vind. Maar ik zal het straks even laten zien als ik het masker eraf ga trekken. Maar ik ga hem nu even drie kwartier laten zitten. En gewoon even allemaal filmpjes kijken en zo. En ja. Oké, het is nu... Oh, nee, niet verder. Het is nu 7:58. Dus zit er nu een uur op. Er zit hier nog één stipje. Een beetje nattig is. Maar voor de rest is alles wel opgedroogd. Ik ga jullie even ergens neerzetten. Ik weet alleen mijn grond niet waar. Ik ben trouwens in een paar video's. Best wel een aantal video's geleden. Hebben kunnen zien dat ik de serie Clem aan het kijken was. Seizoen 1. Kapot leuk. En nu is dus seizoen 2. Staat erop. Dus die ben ik nu aan het kijken. Ik weet niet of dit echt de allerbeste plek is. Om even kijken. Zo, ik zie het beter. Even mijn lampje aangezet. Ik ga beginnen met mijn voorhoofd eraf te halen. Oh my god, dit doet zoveel fijn altijd. Nu hier zo. Oh, het doet zo fijn. Deze kant. Oh, ik ga dood. Oh. Oh. Ik zie al die tranen in mijn ogen.
Zie je, dit hele kleine stipje was niet opgedroogd. Maar goed, ik ga nu even... Ah, alles hard bij mijn neus. Ik ga even nu die restjes weghalen. Met micellair reinigingswater van Garnier. En dan ga ik lekker klem afkijken. En douchen zo meteen. En vroeg slapen, want ik was vanmorgen zo moe. Dat was echt niet normaal. En dat is morgen gewoon over woensdag, jongens. De week gaat zo kapotje snel. Maar gewoon even lekker mijn gezicht schoonmaken. En klem is echt een aanrader. Als je van Nederlandse series houdt, moet je echt klem kijken. Je kan het gewoon gratis kijken op NPO. Dus dat is echt heel erg chill. En het is echt heel erg leuk. Goedemorgen allemaal, het is vandaag woensdag. Ik moet zo meteen naar school toe. En zoals jullie zien heb ik mijn haar nog niet gedaan. Omdat er echt mega vaak in de video's worden gevraagd. Wacht, even mijn gordijn omhoog. Er wordt altijd mega vaak in video's gevraagd van hoe ik mijn knotten maak. Dus dat wilde ik eigenlijk even laten zien. Wat ik doe met mijn haar voordat ik ga slapen. Ik douche altijd in de avond. En als ik het dan was maar, dan maak ik gewoon een staartje strak. Zodat ik kan opdrogen, s'nachts. Maar dit staartje wordt dan een beetje, zoals je kunt zien, half krullend, half lelijk. Omdat ik dus met nat haar heb geslapen. Maar daardoor kan ik wel heel makkelijk die knotten maken. Wat ik doe het altijd met zo'n invisible. Dat vind ik gewoon makkelijk werken. Ik pak mijn haar. Ik draai hem, zeg maar, het elastiekje in mijn haar op de helft. Dan pak ik de rest van mijn haar. En doe ik nummer 2 eromheen. En ja, het is eigenlijk niet zo erg moeilijk. Ik weet ook niet echt hoe ik het kan uitleggen. Maar goed, het trui die ik aan heb vandaag is van de H&M. Daar kreeg ik in mijn 10.000 calorie challenge ook heel veel vragen over. Maar die is van de H&M. Deze oorbelletjes zijn van Lots of Jewels. Daar ben ik echt heel erg blij mee. Die zitten ook echt heel lekker, heel licht. Je voelt ze niet eens, maar je hebt toch wat leuks in je oren. Ik heb echt nog een ochtendkoef. En ik leek me echt koud ook met deze knot. Vandaar dat ik altijd van die plukjes een beetje loshang. Maar we gaan eerst eventjes naar mijn opa toe. Voordat we naar school gaan, want daar gaat het niet heel erg goed mee. Dus we gaan eventjes naar mijn opa. En daarna ga ik naar school toe. Ik zit tot 5 uur op school. En vanavond ga ik weer naar Mew toe. Dat is heel erg gezellig. Dus dat is heel erg gezellig, wilde ik zeggen. Mijn pukkel is nog steeds niet weg. Gisteren kon ik hem wel een beetje uitknijpen. Maar ik heb er nu een beetje concealer op gedaan. Omdat hij echt mega, mega rood was. Dus ja. Ik ga echt een lam arm. Echt een heel erg lam arm. Zondag ga ik trouwens met Jamie naar de stad gaan. Wat inkopen doen voor Ibiza. Dus dat lijkt me ook heel erg leuk om te filmen. Ik ga er geen aparte pashoekje shoplog van maken. Want ik ben niet echt van plan om heel veel zomerkleding of iets daarvoor te kopen. Aangezien ik hier. Ik zal het even laten zien. Hier een hele laap liggen. Met allemaal zomers dingetjes. Dus dat heb ik niet echt nodig. Maar we vliegen natuurlijk met handbagages. Even allemaal minis. En misschien nog wel iets van zomers ding iets of zo. Ik heb geen idee. We gaan gewoon even gezellig kijken. Misschien zie ik wel allemaal leuke truien die ik niet nodig heb. Of nou, ik heb wel truien nodig. Maar eigenlijk ook niet. Want ik heb er van de week echt heel veel gekocht. Of wat al heel veel. Ik heb er gewoon heel veel verzameld. Goed verhaal, ik krijg een lam arm. Ik ga naar mijn opa toe, daarna naar school. En ik zie jullie denk ik op school weer. Of daarna. Oké, ik ben uit school. Ik ga jullie even nu opzetten. Ja, ik was natuurlijk vanmorgen naar mijn opa geweest. En dat komt omdat het niet zo goed met hem gaat. Ik ga niet alles vertellen, want ik denk dat de rest van de familie dat ook niet wil. Maar het gaat dus niet zo goed met mijn opa. En daarom dat we daar steeds naartoe gaan en zo. Dus dan weten jullie als ik misschien ook niet sommige dagen niet heel enthousiast ben of zo, waardoor dat komt. Maar dat wilde ik gewoon even gezegd hebben. Want ik film wel heel mijn leven. Dus dan. Ja. Of nou, bijna heel mijn leven. Ik film niet als ik aan het douchen ben of zo. Maar ik had ook een cadeautje nog voor Keer besteld. Want die was natuurlijk afgelopen vrijdag jarig. Maar het was nog niet binnen. Maar het is nu binnengekomen. En het is van M&M Boutique. Dit heb ik gewoon zelf besteld. Niet gesponsord of zo. En ik had het bij Rosa Sophia in haar vlog gezien. Dat ze een armbandje had besteld voor zichzelf. Van Joy Jewelry. En ik heb er ook heel erg veel armbandjes van. En ringetjes. En ik hou echt van dat merkje. En toen zag ik dat armbandje. En dacht, oh, die is echt leuk voor Keer. Dus die heb ik voor haar besteld. Het is een... Ik zie het nu niet heel erg goed. Misschien in het licht wat beter. Ik ga hem er even uithalen. Dan kunnen jullie het even zien. Keer, als je dit kijkt, ik hoop niet dat je het erg vindt dat ik hem open heb gemaakt. Het is echt een heel schattig bandje met een hartje eraan. En daar staat dus Joy op.
En het is een beetje een beige groen bandje. Kan je het zo beter zien? Ja, zo zie je het wel een beetje. Het is echt een heel erg mooie kleur. Maar ik dacht, deze kleur staat heel mooi bij Keir. Ik ben helemaal aan het inzoomen. Ik dacht, deze kleur staat mooi bij Keir. Dus die ga ik morgen op stage aan haar geven. Als cadeautje nog voor de verjaardag. En ik zat te denken, dit vind ik ook zelf echt vet leuk. Maar ik ga nu nog niet ook voor mezelf bestellen. Daar wacht ik gewoon even mee tot kerst. Heb ik wat, als mijn broertje dan iets voor me wil kopen, weet ik tenminste wat ik aan hem kan vragen. Even kijken, dus die ga ik nu weer even in dat doosje doen. En ze hadden ook een doosje erbij genomen, dus dat vond ik heel erg leuk. Dus die ga ik nu even inpakken. Of nee, inpakken. Even hierin doen, zodat ik dat morgen gewoon een keer kan geven. En vandaag op school hadden we praktijk. Dus moest ik lekker lekker masseren. Kijk nou, schattig hoe het eruit ziet. Die ga ik morgen een keer geven. Dus goed verhaal. Mijn moeder is nu aan het koken. We gaan spaghetti carbonara eten. Of althans, ik ga dat eten. Daar heb ik echt vet veel zin in. Dat is echt een van mijn lievelingseten samen met sushi. Is spaghetti echt mijn lievelingseten gewoon. En ik ga voor mijn laptop. En dan, Miu is nu aan het werken. Maar als het goed is, komt hij daarna hierheen om te slapen. Of ik ga naar hem toe om te slapen. Dus we slapen vanavond wel samen. Dat vind ik wel chill. Vind ik wel gezellig. Dus dat. En morgen, heb ik weer gewoon stage. En ik weet niet of ik dat had verteld. Maar 21 september, dat is alweer bijna 2 weken geleden, was mijn moeder jarig. Samen met mijn broertje. En mijn broertje en ik hadden voor mijn moeder een cadeautje gekocht. Maar die was dus spoorloos verdwenen door DHL. Zij zeiden dat hij geleverd was, maar was helemaal niet geleverd. En er klopt echt geen hol van. Maar vandaag is eindelijk het blouseje nieuw binnengekomen. Het was een panterblouseje met een heel leuk kraagje van de Must-Haves. Ik zal het wel even in de beschrijving zetten. Het was echt een heel erg leuk blouseje. Dus die is vandaag eindelijk binnengekomen na 580 jaar onderzoek waar het blouseje is gebleven. Want gisteren kreeg ik van hun een mailtje of een berichtje dat het pakketje manco verklaard is. Dat betekent dus dat die of kwijt is geraakt of is gestolen of iets. Dus we hebben gewoon een nieuwe gekregen. Dat vond ik wel echt super chill van hun. En echt onwijs lief. Want ja, het was een cadeautje voor mijn moeder. En het zou eigenlijk de 20ste binnenkomen. Zodat ik het de 21ste aan haar kon geven. Maar toen was er dus helemaal niks binnen. Het is nu 3 oktober op zich. Want ja, dat onderzoek duurde 5 werkdagen. Dus ik vind nog dat ze het best snel hebben geregeld. Dus ja, voordat ik trouwens vragen krijg over deze trui. Hij is uitverkocht. Dus ik kan geen linkjes aan jullie geven. Hij is uitverkocht. Ik krijg zoveel vragen over deze trui. Maar hij is dus van de H&M uitverkocht helaas. Dus ja, ik ga lekker op mijn bed even liggen. Even lekker filmpjes kijken. En daarna avond eten. Dit moet ik echt even met jullie delen. Kijk, we gaan vanavond de spaghetti carbonara eten. Dat is een soort kaassaus. Maar er zit dus ook spek... Of niet echt kaassaus. Het is gewoon een soort sausje. Maar er zitten dus ook spekjes in. En mijn moeder had er best wel veel gebakken. En dan krijg ik er altijd een paar, of nou altijd. Soms krijg ik er wel een paar los gebakken. Om te eten zijn niet rauw, ze zijn gewoon gebakken. En weet je dat vroeger, toen kon ik echt een hele zak hiervan op. Dus dan 1 keer in de 2 maanden of zo. Dan kwam ik uit school. Mijn oma die paste altijd op maandag en donderdag op. Dus ik dan vroeg uit school was, had ze zo'n heel zakje voor me gebakken. En dat vrood ik dan zo gewoon op. Deze dan 1 keer in de 2 maanden of zo. Want anders zit je echt helemaal onder de pukkels en word je moddervet. Maar die is zo lekker. Dat wil ik even vertellen. Hoi allemaal, het is vandaag zondag. En ik heb donderdag, vrijdag, zaterdag niet meer gefilmd. Donderdag en vrijdag had ik heel de dag stage. En was ik gewoon echt... Ja, ik had gewoon niet echt de behoefte om de camera zeg maar erbij te pakken. En gisteren eigenlijk ook niet echt. Dus vandaar dat het vandaag weer de eerste volgende dag is pas dat ik film. Ik hoop niet dat jullie het heel erg vinden. Maar... Ja, ik heb een nieuwe telefoon en dat heb ik gisteren wel gefilmd dat ik hem ging openmaken. Maar ik heb verder niet de dag gefilmd, dus dat stukje zal ik nu eventjes laten zien. Oké, ik ga hem openmaken. Ik heb trouwens ook een hoesje en een glasplaatje besteld. Alleen, die zou vandaag binnenkomen. Of nou ja, die zou gisteren binnenkomen. Maar die is nog steeds niet binnen, dus daar wou ik een beetje van. Maar goed, even openmaken. Oh, het is trouwens de iPhone 8 Plus. En ik weet dat de iPhone XS is er ook uitgekomen, maar ik vond deze gewoon mooier. Oh, hij is nog zo mooi. Oh, en hij is lekker groot. Oh, heerlijk. Ik vind hem zo mooi. En het beste van allemaal natuurlijk. Nieuwe oortjes. Een nieuw stekkerblokje.
En een nieuw draadje. Oh, ik ga echt proberen zo zuinig te zijn op deze oortjes en deze draadjes. Bij mij gaan ze namelijk altijd kapot of kwijt of weet ik veel wat. Dus hier ga ik echt mega rete voorzichtig mee doen. Proberen dan, tenminste. Maar oh my god, kijk nou jongens. Hoe mooi die is. Ik heb de gouden gekozen omdat ik die gewoon heel erg mooi vond. Ik ga nu eerst even een reservekopie van mijn oude iPhone maken en alles. Zodat alles wel gewoon nog op deze telefoon staat. Dus dat ga ik nu eventjes doen. Ik ga het plastic hier nog niet afhalen. Want ja, ik heb natuurlijk nog geen hoesje. Maar mijn moeder heeft als het goed is nog een... kan je nou? Mijn moeder heeft als het goed is nog een hoesje liggen. Dus dan kan ik die er eventjes omheen doen. Oh god. Oké, ik ga hem installeren. En dan zie ik jullie strakjes weer terug. Oh, kijk nou hoe pretty die is. Achterkant is trouwens van glas. Bonjour. Ah, love it. Oh my god, ik ben hier zo blij mee. Nou, ik heb dus zoals ik vertelde in dat stukje de iPhone 8 Plus. Ik ben er echt vet blij mee. Maar het is dus heel irritant dat ik had dus een hoesje besteld. En ik had hem om 10 uur besteld. En het was voor 5 uur besteld. Volgende dag in huis. Nou, was de volgende dag gewoon niet in huis. Dus nu heb ik even het oude hoesje van mijn moeder. Om er even omheen te doen. Want ik wil hem wel gewoon beschermen. En we hadden beneden toevallig nog een glasplaatje liggen. Dus die heb ik er ook op gedaan. Dus dat. Als het goed is, komt morgen of zo denk ik dat hoesje binnen. Oké, sorry, mijn oma kwam even binnenlopen. Ik weet ook niet meer waar ik gebleven ben. Maar in ieder geval dat ik wel heel erg blij ben met deze telefoon. Ik wil gewoon heel erg graag een plus. Hè? Is dat dingetje nou weg? Ja. Er zat hier gisteravond, toen ik dit glasplaatje had opgeplakt, zat hier zo'n luchtbel. Waarom is je nou zo donker in mijn kamer? Ja, nu is beter. Dat er een luchtbel, maar die is eruit. Oké, ik heb potje. Maar mijn oude telefoon, ik had hier voor de 7. Die ziet er nog zo mooi uit dat ik hem dus ga verkopen op Marktplaats. Als die al op Marktplaats staat, zal ik een linkje onder mijn beschrijving zetten. Maar ik denk dat ik hem er vanavond of zo pas opzet. Maar ik moet hem gewoon even schoonmaken. Want hij is echt heel mooi nog. Geen krasje zit erop. Top dingetje. Maar er zit alleen geen oplader meer bij of ook geen oortjes. Want ja, die zijn kwijt of kapot. Bij mij gaat mijn telefoon. Mijn telefoon blijft altijd super mooi, maar mijn oortjes en mijn oplader... Nee, maar goed. Ik heb nu weer ook weer nieuwe oortjes van de iPhone 8 en een nieuwe oplader. Zelfs vet chill. En het is vandaag zondag, dus dat betekent ook dat de winnaar bekend wordt gemaakt van de winactie met de telefoonhoesjes. En ik heb voor jullie zometeen ook een nieuwe winactie. Maar ik ga eerst de winnaar bekendmaken van de telefoonhoesjes. Ik heb alle DM's, zeg maar, alle stories heb ik gescreenshot. Dus die ga ik even allemaal in een mapje zetten. Ik heb hier nu allemaal foto's met iedereen die meedeed. Oké, ik denk dat dit licht nu ietsjes beter is. Ik ga gewoon zo doen en dan kijken bij wie ik uitkom. En diegene ga ik zo meteen een DM sturen. Oké. Bo van der Heijden heeft gewonnen. Dus die ga ik even een berichtje sturen. Ik weet niet wat ik moet zeggen dan eigenlijk. Ik ga gewoon zeggen, hey Bo, gefeliciteerd. Ik heb haar nu even een berichtje gestuurd. Dus ik ben benieuwd hoe snel ze reageert. Maar voor de mensen die niet hebben gewonnen, heb ik een andere hele leuke winactie. Ik krijg namelijk echt vet vaak de vraag, maar waar komen je sieraden vandaan? Trouwens, let niet op mijn haar, het ziet er echt niet uit. En deze kooltrui is ook niet echt... Ik weet niet of dit mij staat, maar hij is in ieder geval van Naked. Maar ik moet er zo meteen even een fotootje mee maken. Ik doe even het gordijn of het raam dicht. Mensen maken vet veel lawaai. Ik krijg altijd heel erg vaak de vraag waar mijn sieraden van zijn. En een vriendinnetje van mij, die heeft samen met een ander vriendinnetje, Maxime en Lotte, hebben hun eigen sieradenlijn. Het heet op Insta Boutique Malou. Ik zal het ook even in de beschrijving zetten. En van hun heb ik voor mezelf een armbandje en een ringetje gekregen. En voor jullie een paar oorbellen om te kunnen winnen. Ik zal eerst even mijn armbandje en ringetje laten zien. Want dit is echt zeg maar de stijl die ik ook een beetje draag. Het is heel erg joy-achtig. En dat vind ik echt gewoon heel erg leuk. Dit is het armbandje. Het is met een elastiek is het. En dan zitten er kleine balletjes aan. 2 zilveren hartjes en 1 donkerblauw hartje. Deze vind ik zo leuk. En kijk even hoe leuk die bij mijn andere... Ik heb nu niet zoveel armbandje om. Maar kijk even hoe leuk die erbij staat. En daarbij... heb ik ook het bijpassende ringetje gekregen met een klein zilver hartje en met een blauw hartje. En die wil ik denk ik om mijn wijsvinger gaan doen. Mijn andere ringen liggen hier nu niet, dus die kan ik even niet omdoen.
Maar ik vind dit heel erg leuk zijn als je dat allemaal zo bij elkaar hebt. En ik heb natuurlijk al een ringetje voor mijn wijsvinger met een bedeltje eraan. Maar ik wilde die eigenlijk toch vervangen. Dus deze is echt top. Maar omdat ik natuurlijk zo vaak die vraag krijg over mijn sieraden, heb ik ook voor jullie iets wat jullie kunnen winnen. Namelijk deze schelpenoorbellen. Het zijn zilveren schelpenoorbelletjes met zo'n, ja, gewoon een ringetje eraan. Super mooi zijn deze. Deze heb ik zelf ook echt graag. Ik heb ze ook zelf. In het goud. Ooit gekocht ergens. Maar zij hebben ze nu dus in het zilver. Echt super leuk. En deze kunnen jullie dus winnen. Deze winactie zal lopen vanaf vandaag. Dus wanneer de video online komt tot vrijdag. De winactie loopt via het Instagram account van Boutique Malou. Wat je ervoor moet doen is in ieder geval hun volgen. Dus Boutique Malou. Je moet mij volgen. En zij zullen om 4 uur wanneer deze video online komt een foto plaatsen van de oorbelletjes die je dus kunt winnen. En daar moet je onder reageren. En dat is eigenlijk het enige wat je hoeft te doen. Via Instagram wordt de winnaar bekendgemaakt. Dus dat is super leuk natuurlijk. Ja, je hoeft er in principe eigenlijk helemaal niet veel voor te doen. En het zijn echt vet leuke oorbelletjes. Dus dat is helemaal top natuurlijk. Deze zijn echt... Ik zou ze eigenlijk zelf wel willen houden. Want ik ga overstappen weer... Normaal had ik altijd gouden kettingen en gouden oorbellen. Maar ik ga weer overstappen naar zilveren oorbelletjes en zilveren ketting. De oorbelletjes die ik nu in heb zijn van Lovelings trouwens. Want ik denk dat ik daar ook wel vragen over zou krijgen. Maar in ieder geval, dit is dus wat je kunt winnen via hun Instagram account. Ik zal het eventjes in de beschrijving zetten. En dan vrijdag wordt de winnaar of winnares bekend gemaakt. Dan heb ik ook nog wat items van Naked ontvangen. Deze week ergens zal de kortingscode op mijn Instagram voorbij komen. Ik weet nog niet precies wanneer die post komt. Maar ik wilde het wel gewoon in deze video alvast laten zien. Want ja, dan weten jullie alvast dat er een kortingscode aankomt. En mijn Instagram in de gaten moet houden. Deze trui komt er ook vandaan. Namelijk deze gebroken witte trui met een lekker kolletje. Dus die is helemaal top. Dan, even kijken. Heb ik wat leuke uitgaansstopjes. Want dat miste ik nog een beetje in mijn kast. Heb ik deze uitgekozen. Even kijken hoor, want ik heb het allemaal gepast natuurlijk. Uiteraard. Zo'n mesh top. Dat je zeg maar alles er doorheen kan zien. Zie je alles nu er doorheen? Ja, een beetje. Met een kolletje. En gewoon heel erg leuk. Dus die ook van Naked. Dan een hele grote zak. Met nog zo'n soort top, maar dan in plaats van dat mesh spul is het met kant. Deze vind ik ook echt bizar mooi. Kijk nou. En ook met zo'n kraagje. En dan bij deze zit achter een knoopje om het vast te maken, bij die ander niet. Maar je krijgt je hoofd er makkelijk doorheen. En gewoon mooie mouwtjes. Dus die. Dan is dit een broek. Ja, dit is de broek. Ik heb heel veel zwart, maar ik heb nooit echt zwart of zo. Maar goed. Deze broek. Je ziet het niet heel erg goed, maar je moet maar even op mijn Instagram kijken komende week ergens. Want daar komt dit ook in mijn story op te staan hoe alles staat. Ik heb deze trouwens in een maatje 32 en die topjes in een XXS, want ik vind Naked altijd best wel groot vallen. Deze trouwens namelijk ook in een XXS en hij is ook best wel oversized nog. Dus deze broek, een soort van ja, pantalon of zo. En dan als laatste heb ik een body, ook in een XXS. Even kijken. Deze, zeg maar, zonder... Hier, hij heeft alleen aan deze kant een mouw. En dat vind ik gewoon echt heel erg tof. Toch leuk? Ik vind het leuk. En dan met een body. De body is een stringvorm. Wat ik echt super chill vind. Want normaal als ik een body aan heb, dan zie je die lelijke randjes zo bij je broek. En bij deze is dat dus niet zo. Wat ik echt vet chill van hun vind. Dus dat. Dus inderdaad, deze week komt er op Instagram een post. Als het goed is. Of die week daarna met een kortingscode. Dus hou gewoon even mijn Instagram in de gaten. Want de code is maar 48 uur geldig. Dus vandaar. Ik ga zo meteen met Jay naar de stad. Want we gaan namelijk morgen over een week al naar Ibiza. Echt. Ah, het gaat zo snel. Maar we willen nog even wat dingetje kopen en zo. Dus ik ga jullie meenemen. En als het goed is ga ik daarna naar Milan toe. Ik moet nog even kijken of ik voor het eten ga of na het eten. Maar ik ga in ieder geval wel naar Milan toe. Dus dat is eigenlijk de planning. Dus ik ga nu eventjes al deze kleding opruimen. Even kijken of Bo al gereageerd heeft. Waar is mijn telefoon? Oh. Ah, ze heeft wel gereageerd. Wat leuk. Maar ik moest natuurlijk wel weten welke telefoon ze had. Ze heeft de iPhone S6. Dus dan ga ik dat doorgeven hem aan.
Wint zij het hoesje. Vet leuk. Oké, ik ben thuis uit de stad. Ik heb niet echt veel gefilmd in de stad. Het was namelijk rete druk. Dat was echt niet normaal. Volgens mij was er overal uitverkoop of zo. Nou, ik heb de uitverkoop niet gezien. Want ik heb niks met uitverkoop gekocht. Helaas was het maar zo. Maar het was zo bizar druk. Dat was echt niet oké. Maar ik heb wel even een leuk blouseje voor Ibiza nog gekocht. Nog een ander wit blouseje. En even een shirtje voor Miu. Zal ik even laten zien. Even mijn jas uit. Ja, handig dit. Leuk. Oh. Nou, ik ga maar niet verder gaan. Deze trui zit zo lekker. Ik heb hem heel erg aangehad en hij is echt top gewoon. Even mijn jas ophangen. Het enige wat ik nu voor Ibiza nog hoef te kopen zijn allemaal minis, want we vliegen alleen met handbagage. Dus je mag niet meer dan 100 milliliter hebben. Wat voor geluid is dat buiten? Dus je mag niks meer met 100 milliliter hebben. Dus ik heb al een mini deo en een mini parfum. Maar de rest moet ik nog even kopen zoals ze hebben nu tegenwoordig ook. Want ik gebruik dit micellar reinigingswater. Deze van Carrier. En die hebben ze dus ook in een mini vorm. Vet chill. Ik heb hier al een mini deo. En ik heb volgens mij ook ergens een mini J'adore van Dior parfum ligt. Dus die gaat ook mee. Dus dat heb ik dan alleen nog nodig voor Ibiza. Maar wat ik nog extra heb gekocht is dit blouseje. Het is echt zo'n heel doorschijnend ding. Maar ik vind het mooi als je zo'n mooie kanten bralette onderaan hebt met een mooie spijkerbroek of zo. En hij is... Ja, er zit een soort van gouden, bronzen details in. Ik weet niet of je het... Ja, zo zie je het wel goed. Deze en deze was €26. Die. En hij heeft ook van die kwastjes eraan met van die kleurtjes erin. Dus die heb ik gekocht voor Ibiza nog. En dan nog dit blouseje. Even kijken. Ik dacht dat er een gaatje zat. Maar dat was niet. Wat is dit nou? Nou goed, in ieder geval dit witte blouseje. Ook een beetje van datzelfde soort spul met lange mouwen en stipjes erop. En dan gewoon een V-hasje, die vond ik wel mooi en die was €30. En dan voor Miu had ik nog eventjes bij de Sting. En die had voor mannen echt leuke koffietruitjes. En hij heeft deze al in het groen, maar ik heb er ook even eentje in het rood meegenomen. Want dat had hij gevraagd of ik even wilde kijken hiervoor. Dus die en deze was €25. Dus dat is geen geld. Dus ik ga vandaag bij Miu slapen, dus dan neem ik hem gelijk mee. Ik ga nu wel de weekvlog ook gelijk afsluiten. Want dan kan ik hem bewerken en alvast inplannen voor morgen. Zodat hij gewoon op tijd online kan komen. Dus vergeet zeker niet mee te doen aan de winactie met de leuke oorbelletjes. Vrijdag wordt de winnaar bekendgemaakt. Dus hou Instagram en zo en alles in de gaten. Vond je het nou een leuke video? Doe dan even je blauwe duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie in de volgende weekvlog weer. Doei doei!